Goed wachten met inhurken, Nienke. Eerst goed springen. Nou, dit is acro. En acro is een teamsport. Kist in een duo doen en kist in een trio doen. Wij zijn dan een trio. Ja, het is een beetje een soort van combi tussen dansen en turnen. Maar het is zeg maar geen individuele sport, zoals Esther ook al zei, doet het in een team. Ja, het is een beetje een circussport met spectaculair, met salto's en torens noemen we dat, handstanden. Dus het is verschillende combinaties tussen dans en met salto's. Hoe goed ben je? Ja, wel goed. Fierste bescheiden. Nou ja, we zijn wel van de Nederlandse top. Maar het is nog wel strijden tussen verschillende Nederlandse teams. Want we hebben nog een club in Den Bosch. En dat is wel ook onze concurrent. Maar ik denk dat het wel nek aan nek de race is. Maar Nienke, waar heb je hem voor plaats? Waar ging je hem naartoe? 2K China. Zo. Dan moet je wel heel goed wezen. Ja. Je moet er zelf hartstikke lenig wezen. Hoe sterk moet je wel het wezen? Heel sterk. Ja. Dus zeg maar, daarom dat is ook best wel lastig acro. Het is echt een combinatie van lenigheid en kracht. Dat moet je echt goed verdelen. En dat is ook denk ik wel bijzonder aan de sport. Dat zie je niet bij veel sporten. Is het ook gevaarlijk? Soms. Maar als we heel veel vertrouwen in elkaar hebben, want het kan samen misgaan. En Nienke, best wel wat in het plafond al knalt? Nee. Maar dan mag wel heel goed landen kunnen, of net? Ja. En wie het in het begin ook spannend, want dan mag dus die onderpartners ontzettend goed vertrouwen. Ja, eerst doe je het wel heel vaak in een gordel. En dan is het wel spannend om de eerste keer uit te doen. Want we moeten vertrouwen zo een beetje opbouwen. En de techniek. Maar het eerst ik goed wees voordat ik iets uitzocht. En hoe weer die eerste keer, Nienke? Heel spannend. Dat ging wel goed. Heel soort succes op het WK en ik hoop dat je hem de finale hebt. Dankjewel. Dan liet je hem het wel even weten, toch? Ja, toch wel. Ik zal even het licht aan doen. Nou, hier beginnen we met wat muziekboeken die ik heb. Hele paar rijen cd's heb ik hier staan. Nou, hier begint het eigenlijk mee. Dit is eigenlijk mijn eerste boekje waar ik zeg maar bijhield welke LP's en welke tapes ik opnam. Hier is gewoon het hele verzamelen begonnen ooit. En dan praten we over de 70 jaar, 1976. Je bent gek van muziek. Kun je wel zeggen, ja. En het is totaal uit de hand gelopen. Ja, want? Nou ja, ik heb nu inmiddels meer dan 11.000. Dus... Over 1000 wat? 11.000 LP's. Over 1000 LP's? Ja. En die staan al bij jou in deze kast? Die staan niet in deze kast, nee. We moeten straks even boven kijken. Ik bedoel, ik heb een speciale kamer daarvoor. Een zolderverdieping. En want anders kan ik ze niet meer kwijt. Ik heb ze vroeger hier in een kamer gehad, maar dan kreeg ik ruzie met mijn vrouw natuurlijk. Dus wat dat betreft is het wel een beetje uit de hand gelopen. Die ruzie is nou bekolen sinds jou de boel boven hebt. Ja, het is allemaal weer goed gekomen. Nou, dan komen we nu bij het voorportaal. Hier staat al een eerste platenkast. Die kon al niet meer op de zolder, op de andere kamer staan. En hier begint de verzameling al. En dan komen we hier op de zolder, waar de grootste collectie
staat. Samen is gewoon hartstikke leuk. Het is ook vaak, zodra je het hebt, hè, zodra je iets vindt op een rommelmarkt of op een beurs, zodra je het in je bezit hebt, dat is natuurlijk de kikker, hè, het kikker van iets vinden. En er komt elke week komen er een stuk of 10 LP's bij, soms 20, soms 25. Ja, dus per maand praat je gauw over 50 LP's. Het kost wel geld natuurlijk, hè, verzamelen. Dus als je wat meer geld te besteden hebt, dan kun je natuurlijk ook wat meer geld besteden aan je hobby. Dus kijk, je moet ook geen ruzie krijgen met de vrouw. Hè? Ik bedoel, je moet ook een beetje de gouden middenweg bewandelen. Ik bedoel, Het zou wel zijn of de LP is de Ruud of ik de Ruud? Nee. Ze staat helemaal achter mijn hobby. En heel enkel koopt ze wel eens een LP, maar dat is meestal minder geslaagd. Want ik bedoel 99% dat ik het al heb. Dus jouw vrouw bakt er eigenlijk niks van? Op dat punt niet. Nee. Ze moet wel dat kopen aan mij overlaten. Dat is wel verstandiger. Ik wil eigenlijk met 10.000 keer stoppen, maar ja, dan denk ik van dat is toch wel interessant, dat is interessant. En zoals voor je het weet, dan zit hij alweer op 11.000 LP's. Je kan eigenlijk gewoon net stoppen. Nee, ik bedoel, je moet toch een hobby hebben. Hè? Dus het is een mooie hobby. En als je van muziek houdt, dan dat kan spelen.